Dit is van mevrouw wat te volle. Dus dan de klant vraagt. Elk kan het in deze tijd wel broeken. Wat extra groente en fruit. En dus weten de verste klanten de winkel van Puur Natuur in Surhuusteveen wel te vinden. Maar dat je verwacht je zoenen dat er nou meer groente en fruit verkocht wordt, valt dat wel weer wat aan. Meestal gewoon nou een briefje thuis. En dat hel je op, want dat hebben we nodig. En dat is dan het eerste dan wat ze meenemen. Ik kan dus heel enthousiast zijn over bepaalde producten die ik verkoop. En als ik dan meestal dus niks prieuwen aan mij, vanwege de coronaregels en dergelijke al, ja, dan valt dat alle jaren niet. En dat zijn wel inderdaad wel de dingen die je dan even, die je dan even net verkoop je. Er komt nog bij dat een soort groente en fruit de oranje tijd aardig duurder wordt is. Onder meer vanwege de hegere prijzen van gas en elektra. Mijn aardwarmte en gasgestookte kas komen de komkommers uit. Nou ja, en die man die gaat natuurlijk ook met zijn inkeepsprijzen en dergelijke, maar die gaat er dus ik omhoog. Dus ja, dan moet er dus ik inderdaad wat meer vrije voor zijn eindproduct. Kunnen we anders nog wat voor u doen? Nee, dank je. Zo was het. Doch bleven klanten een keertje bij de groenteman. Vooral de wat bijzondere producten, liek als vaske salades, doch het goed. Maar Tjoeker maakt het complete maaltijden die het verkocht worden. Voor echte kwaliteit bloot de klant komen, zo denkt hij. Daar ben ik wel van overtuigd dat meestal een stukje service, een stukje extra aandacht. Ik naar je eigen klant, naar je verste klant. Ik dat je weet dat Pietje bent, komt en zegt goedemorgen Pietje. Dat mensen dat gewoon erg waarderen. Ja, en ik denk dat dat gewoon in de omzet en in de kassen onslagen, zeg ik altijd maar dat het boven komt. Absoluut.